Bij de derby Heerenveen-Cambuur eind september binnen 264 extra politiemensen inzet. Daarvan 100 man ME en de hele beetje een politiehelikopter. Dat het blikken uit cijfers die het Omroep Friesland via de WOP opvregen had. Bij gewone wedstrijden binnen tussen de 20 en 50 politiemensen paraat. De Tweede Kamerfractie van de SP wil opheldering over het munitiestrat onder de Engelsmanplaat in de Waadzee. Er is 500 ton net ontplofte Duitse granaten. Rijkswettensteert is er verantwoordelijk voor, maar zei dat ze nooit opdracht gehad had de explosieven in de gaten te houden. Het saneerde glazen diner in de kassen van Empatek bij Beltsum had 40.000 euro opsmieten van Serious Request. 400 gasten betalen els 150 euro voor een Fries meal. Het glazen diner wie organiseerde door Stenden Hotel Squalle Ljouwert. Er worden nog bands zocht voor Serious Records, de recordpoging in de blokhuis Poitte. Bands wisselen elkaar aan om uiteindelijk naar een record van 363 uren live spelen te komen. Op dit stuit zit ze op 100 uren. De bedoeling is om ons 21 december terug te spelen. Joen en vannacht restig waar, heel bewolkt, het is om het vriespunt heen. Morgen ik net volle wien, 5 graden, het is droog en de zinne is erbij.